Hoi, goedemiddag, goedenavond, goedemorgen, hoe dan ook. Ik ben Frank en ik ga een stukje voorlezen uit een boek dat ik heb gekregen, of beter gezegd dat mijn vader me heeft nagelaten. Mijn vader Max Verhart, die dit voorjaar overleed op 17 april in de middag. De leeftijd van 74 jaar. Het boek waaruit ik ga voorlezen heet Boven het dal van de Amsterdamse schrijver Ernest Kio, een pseudoniem van J. Greunlo. Een schrijver die ongeveer 100 jaar geleden actief was en zijn gedachten op papier zette. Het boekje bestaat uit verhaaltjes en één verhaal daarvan is het verhaaltje Verliefdheid. Het verhaaltje bestaat uit 4 hoofdstukjes en ik zal beginnen voor te lezen uit het eerste hoofdstukje. Dat heet Bemelen. Zelf zit ik aan de waterkant langs de Maas, net onder Maastricht. En nu ja, laat ik maar gewoon rustig beginnen. Bemelen uit Verliefdheid. Op een mooie luchtige dag in het begin van mei, toen grote witte wolken langs de blauwe lucht bewogen, liep Co van der Wielen, scepticus, op het pad dat van de straatweg Maastricht-Vaals naar het dorpje Bemelen leidt. Hij was uit zijn hotel in Schuldal opgestegen naar berg, had zich verwonderd dat je in dat dorp helemaal niet kon zien dat het hoog lag en was juist begonnen zich wat eenzaam te voelen, alsof hij zo nergens bij hoorde, toen hij de Pietersberg voor zich zag, blauwig in de verte en de vele torens van Maastricht boven het lage koren zag uitsteken. Co van der Wielen was een gevoelig man, hij was zelfs een verliefd man, maar boven alles was hij scepticus. Enkele jaren geleden had hij zich humanitair genoemd, maar nu was hij scepticus. Hij was scepticus op kantoor, achter de blauwe hoorn, op zijn kamer aan het Oosterpark, met het grote raam waar vroeger een beeldhouwer zijn atelier had gehad. In Amerikaan aan het tafeltje met Nol de Soeg en Jan Schippers, klerk op het stadhuis en anarchist, met zijn prachtige zwarte baard, waar hij zijn hand onder hield en die hij zo recht vooruit stak. Hier was hij een jongeman van 28, die voor zijn plezier uit was en zich zielig eenzaam voelde. Hij lachte even en nu voelde hij zich al niet eenzaam meer. Hier keek je uren ver en alles hoorde van hem. Het groene korenveld liep van het pad nauw merkbaar op en zo verborg de akker de wereld die erachter was. Alleen de toppen van de torens van Maastricht waren te zien aan het eind ervan. En wat verder liep het pad met de diepe wagensporen, geel en korrelig, langs een wei, zomaar aan de weg, iets hoger meest, met een uitgerolde kale gele kant. Een wei zonder sloten, niet vlak, maar bol, en een roodbruine koe lag met gevouwen poten bijna op het pad en keek naar Co van der Wielen. En ginds naar de andere kant waren allemaal oplopende akkers. En achter, op de hoogte, tegen de lucht, bewogen langzaam een koe en een man en een eg. En over de groene akkers en over de weiden en over de bruine velden met hun grote, droge klonten trokken de schaduwen van de witte wolken, die reeds zo menigeen verheugd hebben in de eeuwen. En aan de bovenkant van de hoogste akker verdwenen zij over de bruine rug van de koe en de grote strooien hoed van de egger en werden tot niets. Maar het machtigste was het gezicht naar de berg toe, die opeens uit het Maasdal dat je niet zag, de rivier lag te diep, maar daar waren de 2 torens van de kerk van Heugen. De kerk zelf lag ook te laag, al zag je het niet, het dal was daar heel duidelijk. En de berg was ver genoeg dat de gedachten wijd uitvlogen en de berg was nabij genoeg voor een schone en ruime beslotenheid, waarbinnen het goed was te heersen. Alles was stil, alleen een leeuwerik was een zingende stip tegen de lucht. De scepticus voelde hoe hij zelf de hele ruimte vulde die hij bekeek. En dit alles zag er zo helemaal niet sceptisch uit, maar erg overtuigd dat dit alles precies zo was als het zijn moest.
De septicus glimlachte weer even en dacht aan zijn kantoor met de stoffige, blauwige Lancaster gordijnen met blauwe balletjes en de blauwe horn en aan Nol. Waar zou die nu zijn? 10 uur. Die kwam nu misschien uit zijn ijzeren ledikantje in het kleine kamertje bij de gasmeter, dat ledikantje waar hij zo diep in lag dat hij zichzelf haast niet over de kant kon krijgen zonder eerst rechtop te gaan staan. En dan moest hij tussen het ledikant en de fiets van de oudste zoon door om zich in de keuken te gaan wassen. Diezelfde Nol had met 1 augustus 1914 een nieuwe tijdrekening willen beginnen en zijn opstellen gedateerd van het jaar 1, daar nooit een tweede opgevolgd was. En daar ginds ergens was de draad, de elektrische draad die de Duitser gespannen had in het jaar 1. Gek dat hij aan Nol dacht. Waarom dacht hij niet aan Tine? Hij was toch verliefd? Het was eigenlijk een raar ding, de liefde van een septicus. Toen hij zo even gevoeld had hoe hij het hele landschap vulde, toen had hij toch eigenlijk ook al aan haar moeten denken. Hoe kan een verliefd mens nu poëtisch zijn, zonder aan haar te denken? En nu was hij nog wel speciaal om haar hier in Zuid-Limburg blijven hangen. Het was waar, hij begon al aardig aan dit landschap te wennen. Je moest dat eerst leren zien, als je het altijd doortrokken was geweest van het open land en het open water. Was hij misschien niet verliefd? Eigenlijk had hij nog helemaal geen moeite gedaan om haar weer te ontmoeten. Het leek hem zo gek elkaar hier weer toevallig tegen te komen. En toch kon hij het bij tijden lelijk te pakken hebben. Soms, als hij vlak bij haar stond, soms als hij haar niet zag. En nu zou hij haar niet eens graag plotseling voor zich zien. Hij kende dat nog wel van vroeger. Als je met een aardig meisje door een mooi landschap liep, dan had je aan geen van beiden wat. Het pad liep een kwartier lang vlak en daalde daarna naar de kuil waarin, nauw besloten, Beemelen ligt. Op de straatweg zie je alleen de torenspits. Hij stond nu aan de rand van de kuil. De rem bloeide tegen de helling. Een lange kar met 2 paarden reed langzaam op de grindweg beneden. De voerman stond wijnbeens in de kar die leeg was. De wagen maakte wat zachte geluiden, een haan kraaide in het dorp. Ergens werd langzaam water gepompt. Hij kende Beemelen wel van vroeger. Een benauwde kuil waar je niets zag, ergens een poel, ergens boomstammen, mesthopen met kippen. Een cafeetje met een doorgezakte bank op het erf, bij de bloeiende kastanjeboom, waar je niks kon krijgen dan slechte limonade of bier. Bier natuurlijk ook. Het huis van de maire op een terras, waar je met een stenen trap opkwam, met boven een hek en een stenen pot aan elke kant. Een muur om het terras, een tuin. Overal geraniums. Een huis van een plaatje in een boek van George Sand. Hij noemde het maar het huis van de maire, omdat alles zo helemaal niet Hollands was. En overal stilte. En nergens mensen. Natuurlijk, ergens een kruisbeeld. En nog ergens een pomp. En het kerkje in de bomen. En overal heggen. Hoge heggen. En wagensporen. En ineens een klein meisje met bruine, blote benen, een paar koeien, die met hun koppen duidelijk in de heg zaten en waar ze op sloeg met een stok. Op de helling aan de overkant een groot katholiek gesticht van lichtbruine steen. Zo herinnerde hij zich dit oord, verward en vaaglijk, en keek soezend naar de grindweg beneden, toen hij haar zag met een andere dame. Haar moeder, dacht hij. Ze kwamen uit het dorp. En ofschoon hij een septicus was en een bereisd man en wat al niet en een hoog woord had onder zijn vrienden, werd hij ineens beverig in zijn benen en draaide zich om en liep snel het voetpad terug naar de straatweg. Hij wilde haar nu niet zien. Hij wist zelfs niet wat hij wilde. Hij kon alleen domheden en onnozelheden tegen haar zeggen. En zij zou vast ook heel dom en banaal doen. En al
Als hij wel wist wat hij wilde en hij zou haar zeggen wat hij dacht, dan zou hij wel niet dom en banaal zijn, maar dan zou ze hem vast voor niet recht snik houden. Of kwaad worden en God weet weglopen. Op de Keienweg was hij weer een gewone scepticus. Het was gewoon bezopen. Hij wist toch wel dat vrouwen niets van hem moesten hebben. Hij had altijd wat bijzonders, al deed hij nog zo zijn best, een gewone heer te zijn. Daar moeten ze niets van hebben, een gewone heer met een behoorlijk inkomen, daar kunnen ze mee praten. En als zo'n meisje wel zo goed wil zijn met je verloofd te wezen, dan moet je altijd bij haar zijn en dan moet je altijd met haar praten. En dan moet je lopen waar zij wil en dan heeft ze wat tegen Nol de Soeg en tegen Jan Schippers en tegen goudkleurige dassen. En dan mag je niet tegen het hek van het Oosterpark leunen. Hij keek nog even naar de Pietersberg en groette hem met zijn wandelstok. En weer voelde hij zich groeien tot hij het hele landschap vulde. Zo was het beter. Zoiets kon toch geen vrouw met je meevoelen. Daarna moest hij nog even lachen, omdat hij zo trillerig in de benen was geweest. Co van der Wielen, scepticus. Een mens kan toch maar niet wezen wat hij wil. Tot zover hoofdstukje 1 Bemelen uit verliefdheid. De volgende keer lees ik verder. Bedankt voor het luisteren. Dag luisteraar, ik lees weer verder uit het verhaal Verliefdheid van Groenlo of Neschio, uit het boekje Boven het dal dat ik van mijn vader heb gekregen omdat hij me dat naliet. Ik zit langs de Maas en het is een half uurtje later dan bij het voorlezen van het vorige deeltje. Inmiddels wordt het wat bewolkt, de zon lijkt te gaan verdwijnen, maar ik heb er veel vertrouwen in dat er geen neerslag zal komen. En daarom begin ik nu aan hoofdstuk 2 van Verliefdheid. En hoofdstuk 2 van Verliefdheid heet Houten Sint-Gerlach. Het is een zoele, vochtige meiavond in het Geuldal. Het schemert nog wat. In de vooravond heeft het geregend. De brede grindweg is zwart en nattig. In het gras bij de heg gloeit een glimworm en dooft en ginds gloeit er weer een en dooft. De hoge populieren op de hellende wei naar de geul toe ruisen zachtjes, onder de vruchtbomen wordt het donker. Op de hoogte over de geul is het torentje van Berg nog te zien. Er is niemand op de nattige grindweg. Bij de bocht, waar aan weerszijden huizen zijn en hoge bomen, eindigt hij in duisternis, alsof vandaar de nacht over de aarde zal komen. Voorbij de populieren naar de bocht toe gaat een laan van zware kastanjes van de weg af, de oprijlaan van een buiten. Daaronder is het zwart. De wind waait door de kruinen, die daarboven in het licht van de avond zien naar de hoogte waarachter de dag is heen gegaan. Daar is nog wat kleurloze helderheid. De lenteavond is weemoedig en klaagt. Er is weer een dag voorbij gegaan van het leven der levende mensen. En de lenteavonden kunnen hun belofte niet vervullen. Uit de donkere bocht komen twee donkere figuren, een vrouw met een zwart pelerientje en een andere met een mand aan de arm. Ze lopen langzaam wat op en neer en praten zachtjes. Daarna knielen ze bij het kruisbeeld waar het nog wat licht is. Over de weg van de geul af glooien de groene akkers naar boven. Halverwege de helling staat het stationnetje, er schijnt wat licht naar buiten. Daar is de spoorlijn, evenwijdig aan de weg. Je ziet de telegraafpalen. De lijn stijgt iets, een rood licht. Aan een paal is tegen de witte lucht. Achter het spoor is weer de glooiing en ergens bovenop een dichte groep donkere populieren om een huis dat je niet ziet. En rechts opzij daarvan een smalle streep avondrood. Ook hier is de lenteavond weemoedig.
Maar ze klaagt niet, ze belooft, ze weet niet wat. Er komt niets van, maar ze kan het beloven niet laten. Er wordt een trein met gewonden verwacht vannacht, uit Aken. Engelse gewonden, die over Holland teruggezonden worden, hopeloos verminkten. Ook in het hotel aan de weg merk je dat het oorlog is in het buitenland. Er is hier volop te eten, er is volop thee. Maar Co zit op zijn kamer bij een eindje kaars en je kunt geen bad nemen, want de pijpen van de waterleiding zijn er niet. Co doet zijn kaars uit en staart uit het raam naar het rode licht aan de spoorbaan, dat nu roder brandt. De kleurige streep is er niet meer. Co is weemoedig en kwaad tegelijk. Hij kent ze wel, die belofte van de lenteavond. Daar ziet hij ze weer, 2 heupen met een blauw manteltje erover. Het lijkt waarachtig wel een brok van een etalagepop. Een kloksignaal klinkt van het stationnetje, 2 maal. Dat is tenminste een zakelijk geluid. De mensen werken. Wat deed hij hier in zijn eentje? Zijn baas, zijn lessenaar, de brieven op kantoor, zijn tafel en zijn stoelen thuis. De kelners in Amerikaans. Lijn 9 en lijn 11. Daar wist je van wat je eraan had. De grachten zouden nu mooi zijn met het jonge groen. Hij was een idioot. Toen hij over het Singel wandelde, wilde hij hier zijn. En nu was het weer niet goed. Een groot woord had hij onder zijn vrienden. Maar hier nam alles een loopje met hem, de lucht, de velden, de bomen. Daar was hij nou. Wat moest hij van ze? Een lange goederentrein passeerde heel langzaam het stationnetje. Er was wat geroep. Duister en moeizaam klom de trein op naar Valkenburg, tot het rode licht aan de achterste wagen achter de bomen verdween. Het was bijna nacht. Een nachtegaal zong. Een andere antwoordde uit de verte, als in een sentimenteel Duits versje. Dat moest er nog bij komen. Daar ging hij helemaal van in 2 stukken. Hij wou weg met de goederentrein. In zo'n hokje zitten, aan de rem of weg naar Amsterdam. Fijn in de restauratiewagen, volop verlicht door de duisternis. Beneden in de veranda werd het elektrische licht uitgedraaid. De deur ging op slot. Wat deed hij hier? Wat kon je doen met een landschap? Er doorlopen als een gek in de nacht. Je rug tegen de bomen schurken. De heuvel daar achter het huis over de geul omarmen. Veel te groot, die heuvel, en het gras maakte je verkouden. En de bomen waren hard en onbewegelijk. Haar zou je kunnen pakken. En daarna niks bijzonders. Er was geen einde, behalve als het licht in je uitging. Maar een einde dat de moeite waard was er niet. Hij wou rooms wezen, en dan goede vrienden, met zo'n gemoedelijke, dikke pastoor, en dan veel biechten. Maar een mens kan zomaar niet wezen wat hij wil. Toen vond hij dat het welletjes was voor een chef de bureau van een grote zaak. En hij deed zijn raam dicht, stak zijn kaars weer aan en probeerde een artikel te lezen over de ontwikkeling van de industrie in Japan. Maar hij kon er zijn aandacht niet bij houden. Er waren zoveel getallen in van 7 en meer cijfers en het eindkaars was zo klein dat hij besloot naar bed te gaan. Daar in bed liet ze hem helemaal niet met rust. Hij zag haar op het hoge pad boven de geul, tussen de bomen en de rotsen, op het perron van Maastricht, op de stenen brug over de Maas, voor zich uit op het pad naar Bemelen, op een stoel op het terras voor het hotel, aan tafel met een kopje thee in haar hand, drinkende en met haar rechterpink uitgestrekt. Hij zag haarzelf gekleed, helemaal naakt. Hij zag haar mond lachen en haar ogen schitteren. Hij zag haar met de handen achter het hoofd, met de knieën over elkaar als een man, lezende met gebogen hals. Helemaal kwaad en helemaal niet weemoedig meer, sprong hij uit zijn bed en stootte zijn knie tegen de tafelpoot. Idioot, idioot, idioot. Hij opende zijn raam. De nachtegalen zwegen
Een trein floot in de verte. Een meid als 1000 anderen. Een mooi gemaakte afgod. Een juffie die niks weet en niks snapt. Waarom ziet ze eruit alsof ze de moeite waard is? Met de zweep moet ze hebben over de blote rug. Dat is anders dan oogjes en hofmakerijtjes. Maar toen hij zijn hoofd wat in de koele lucht had gehouden en zijn knie niet meer voelde en een paar sigaren had gerookt, vond hij dat hij van de ene idioterij in de andere verviel. Morgen zou hij de fiets nemen en het Guldal verlaten. In Amsterdam kon hij niet terugkomen voor zijn vakantie om was. De stupide verwondering van de lui zou hij niet kunnen verdragen. En wat moest je hun zeggen, die stommelingen? En dat was, zoals je begrijpt, het tweede hoofdstuk uit Verliefdheid. Bedankt weer voor het luisteren. En tot het volgende deel. Daar ben ik weer, mensen, jullie voorlezer Frank Verhart uit Maastricht. Zojuist las ik voor, terwijl de lucht om mij heen, hier langs de waterkant, steeds verder betrok. En ik had de hoop dat het droog zou blijven. Tijdens het voorlezen bleef het inderdaad droog. Maar daarna heeft het toch eventjes geregend. Het stelde niet zoveel voor. En bovendien zat ik onder bomen die voldoende bladeren aan zich hadden om die regendruppels niet op mij of op mijn boek te laten vallen. Ik lees weer verder uit Verliefdheid van Neschio uit de bundel Boven het Dal, die ik heb gekregen van mijn vader, die hem mij naliet omdat hij op 17 april dit jaar zijn laatste adem moest uitblazen. En ja, het heeft zo moeten wezen, pap. Maar ik weet, je was er altijd voor me. En het heeft zo moeten zijn. Het is niet anders. We doen het ermee. Hoofdstukje 3 uit Verliefdheid. Het hoofdstukje heet Freewheel. Maar om van het Guldal naar de Mijnstreek te fietsen, moest je door Valkenburg. En nadat Go een kwartiertje in het ochtendzonnetje had getrapt, moest hij natuurlijk koffie drinken voordat hij in de onbekende en mogelijk koffieloze wildernis reed. Bij de Viersprong in Valkenburg zette hij dus zijn fiets tegen het hek en bestelde op het terras voor het hotel een kopje koffie en kreeg van de kelner de telegraaf van de vorige ochtend. Hij maakte een praatje met de mevrouw uit het hotel die eens naar hem kwam kijken. De Telegraaf was wel geen katholiek blad, maar de mensen uit Holland vroegen er altijd naar. En in een zaak, Co dacht er over na of hij haar niet gerust kon stellen door een theorie dat de Telegraaf nu wel niet katholiek, maar toch niet. Maar hij kon er niet goed uitkomen. De scholastiek was hem die morgen niet erg helder. De dame dribbelde weg over de kiezelsteentjes. Een driespan trok met moeite. Een driespan trok met moeite een wagen op 2 hoge wielen, hoog opgeladen met bruine blokken zandsteen. De weg naar het station liep op. De 3 paarden, 1 voorop, 2 naast elkaar daarachter, met koper aan het tuig en bellen op de hals en vliegennetten met rode kwasten. De 3 paarden zetten zich schrap met kromme voorpoten en verspannen achterpoten. De voerman stond erbij en knalde met de zweep. En toch was het alsof er helemaal niets gebeurde. Het ging allemaal zo rustig en kalm toe, alsof het 1818 was. En de kar schokte traag en log. Co kende de voerman wel. Het was dezelfde die verleden jaar aan de kant van de schaduwloze weg op de Oebachsberg een fles bier uit het jonge koren haalde, dat hij daar zo lang had neergelegd om het koel te houden, en die gevonden had dat Holland Limburg slecht behandelde met de levensmiddelen en dat Holland blij mocht wezen dat het Limburg had, om de steenkoren en de kalk. Gesmokkeld werd er. Dat was waar. En zo zat hij genoeglijk te kijken
en te herinneren en te denken of het waar zou zijn dat je in Heerlen helemaal niks te eten of te drinken kon krijgen, toen zij de deur uitkwam met een boek in haar hand. Ze zag hem en kleurde, en ineens was hij een gewone nette heer. Hij stond op, groette, ging naar haar toe. Dag juffrouw Oosting, hoe maakt u het? Oh, dank u, heel wel, en u? Hij was heel wel, en wat toevallig. Is u op fietstocht? Wat een prachtig weer. Ze troffen het allebei wel. En zo'n prachtige streek. U logeert mooi. Hij vond de omgeving veel te pensionnerig, het hotel banaal, de villa aan de overkant poenig. Er waren overal te veel ingangen met halve cirkels van ijzer erboven, met een opschrift en te veel bordjes aan de bomen gespijkerd. En overal zag je vriendelijke Hollandse aanzichten. Maar dat zei hij niet. Hij wou vooral niet altijd wat bijzonders hebben. En of haar ma hier ook gelogeerd was. Ma was wat laat, ze had hoofdpijn. Ja, dat zou wel van de hoge lucht. En of ze al veel van de omgeving had gezien en hoe ze Maastricht vond. Maastricht was veel drukker dan ze gedacht had. En wat zag je er in België? En of ze nog in een kolenmijn wilde. Dat was een aardigheidje van hem, een aardigheidje voor jonge dames. Hij probeerde te zien wat voor boek ze daar had. Lydia's verloving. Hij was een gewone, nette heer. Hij was niet verliefd. Waar was de man die visioenen had gehad van een onbedekte stukken vrouw in die zoele lenteavond? En dit was het meisje dat heel Limburg had gevuld in de nacht en hem tot razernij getenteerd. Like temptation. Een kolenmijn, daar dorst ze niet in. De liftkabel mocht hem spreken om een gang instorten en dan zo erg donker. Hij probeerde haar te begeren. Hij keek naar haar borsten en naar haar buik, maar het lukte niet. Hij zag alleen een blouseje en een rok en hij voelde niets. Tegen het hek stond zijn fiets. De zon flikkerde in het nikkel van het stuur. Hij dacht aan de lange helling naar beneden, een eind buiten Valkenburg naar Heerlen toe. Het zadel wachtte. De wielen gingen te met vanzelf draaien. Hij wenste de juffrouw nogmaals een bijzondere prettige vakantie. Ze glimlachte lieftallig en wenste hem een goede reis. Bij de fiets nam hij nogmaals zijn hoed af. Daarna keek hij niet meer om, dat vond hij niet correct. En nu ga ik de opname pauzeren, omdat het toch wat weer eens gaat regenen. En ik wil niet dat mijn boek te nat wordt. Ik probeer dadelijk weer verder te gaan. Tot zometeen. Blijf bij me. Ik heb hem nog niet gepauzeerd, maar dat ga ik nu doen. Nu. Ja, luisteraars. Omdat het dus regende, pauzeerde ik zojuist de opname van mijn voorlezen. Ik was inmiddels in hoofdstukje 3, Freewheel, van het verhaal Verliefdheid van Neschio aanbeland. Ik was al een eindje op streek en ik had nu gedacht om in deze vierde opname maar gewoon verder te gaan in Freewheel en direct aansluitend met hoofdstukje 4 door te gaan en af te sluiten. Het heeft nog wat geregend, het blijft grijs. Ik heb nog geen ijsvogel langs zien komen, terwijl ik er toch al nu ben, nog iets langer. En die ijsvogels zie je zich meestal binnen een uur wel al hebben laten zien. Wel zijn er opmerkelijk veel boten van rederij Stiphout op weg. Ja, dat is het. En overigens de Sint-Pietersberg, waar die genoemd werd in het eerste hoofdstukje, waar Co van der Wielen, de hoofdpersoon, op uitkeek terwijl die afdaalde vanuit Berg. Diezelfde Sint-Pietersberg, die zie ik ook vanaf de plek waar ik nu zit en vanaf waar ik deze opname maak en jullie toespreek. Ik ga lekker verder bij waar ik gebleven was. Co van der Wielen besloot om Houten Sint-Gerlach in het Geuldal achter zich te laten, maar ging in Valkenburg een kop koffie drinken omdat hij niet wist of hij voor Heerlen nog een andere uitspanning tegen zou komen. Kwam in Valkenburg
een vriendin tegen, maar die kon hem niet bijzonder inspireren. Maar hij nam wel zeer hartelijk en beleefd afscheid en is inmiddels op weg met zijn fiets naar Heerlen. Het verhaal speelt omstreeks 1914. Daar gaan we. Bij de overgang over de spoorweg moest hij wachten. De bomen waren neer. Als ze hem nu nog geen nette, vriendelijke, correcte heer vond, dan zou hij dat wel nooit worden. Overigens kon het hem weinig schelen. Hij begreep het nu wel, hij begeerde haar soms, maar hij hield niet van haar. Hij zou wel nooit van een vrouw houden. Ze waren allemaal hetzelfde. Als hij begeerde, dan dacht hij aan haar, hier in Zuid-Limburg. Dat was alles. Hij passeerde een Rooms kostschooltje dat uit wandelen was en 30 meisjes van 12 tot 15 jaar met 3 zusters. Al de meisjes in zwarte jurken met glimmende, zwarte, landronde hoeden op met brede randen. Nog een keer. Al de meisjes in zwarte jurken met glimmende, zwarte, landronde hoeden op met brede randen, alsof ze van gelakt blik waren. Allemaal met rode, onnozele gezichtjes en onnozele staartjes haar met zwarte strikken. En ze keken allemaal alsof ze niet mochten kijken en meer dachten dan hun blikken, hoedjes wilden weten. De weg steeg nog. En toch, hij had het ook wel prettig gevonden haar bij zich te hebben, zonder dat hij haar begeerde. Maar toen hij de lange helling affreewheelde en de wind langs zijn slapen voelde en het dorp klimmen voor zich uit steeds hoger zag liggen, toen dacht hij niet meer, wat een gekheid. Had een man niets beters om aan te denken. De Duitsers bombardeerden Parijs op een afstand van 120 km. Straks heette de dam Keizer Wilhelmplatz. In Amsterdam en Rotterdam namen de lui de broden uit de karren. In Den Haag waren de winkels met planken dichtgespijkerd. En hij kwam suizelend de vlakte invliegen op zijn fiets. Hij ging iets veroveren. Hij wist nog niet wat en dan had hij 1000 meisjes voor één. Hij slingerde heen en weer van de snelheid. De weg was mooi droog en er was geen stof. Daar in de verte waren de torens van de mijnen en daar botste hij al dwars over de rails van het spoortje Heerlen Schin op Geul en hij jodelde. Hoofdstukje 4. Zusteren en het einde. 2 dagen later had Co van der Wielen gedineerd in een zeer bescheiden herberg in een klein stadje aan de grote weg die van Mook tot Maastricht, ver over de 100 kilometers lang, door heel Limburg loopt. Het plaatsje had maar 1 straat en die was zonder schaduw en maar 1 herberg. In de straat liepen die middag om 5 uur 3 koeien en een kip. De koeien gingen ergens een poort binnen en toen was de kip alleen over en pikte tussen de keien. In de herberg logeerde misschien wel eens een reiziger in naaimachines of een veekoper of een werkman die een karweitje in de kerk had. En midden op de keien stond, zonder enige duidelijke reden, een grote, zinneloze hardstenen pomp met een grote, zinneloze ijzeren slinger als een onvoltooid vraagteken, met een grote, zinneloze ijzeren knop. En zo zag die slinger eruit alsof niemand hem zou kunnen optillen, gesteld dat ooit iemand op de gedachte zou komen om uit die pomp te pompen. En zo stond daar die pomp, verlaten en stompzinnig. Co had gedineerd, alleen, in een klein kamertje aan de straat, waar een klein wandkastje stond met de heilige maagd onder een stolp en 2 roze kinkhoorns aan elke kant en een stenen kruiwagentje met een ziekelijk plantje en een rekje met familieportretten. Daarboven een zwarte plaat, Jezus met het doorboorde hart. Boven de deur was een gekleurd prentje. De aankomst van de eerste stoomboot in Rotterdam. Met een erg blauwe Maas, gelige huizen waarvan de kleur een beetje uitgelopen was in de lucht
En op de voorgrond die malle stoomboot met veel te grote radarkasten en een pijp die te met bij onze lieve Heer uitkwam. Daar tegenover aan de muur een zwarte plaat, de ontmoeting van Napoleon III en Wilhelm I na de slag bij Sedan, met kroonprins Friedrich in een witte tuniek met zwarte gordel en kaplaarzen. Een plaat die je overal ziet in zulke herbergen, van Terschelling tot Vaals, zonder dat iemand weet waarom ze daar hangen. De 2 witte dekschaaltjes, het juskommetje, de vleesschotel, het bordje en het grote bord, met de vieze geligheid, overgebleven van gebakken eieren, waren weggenomen. Er waren voor in de plaats gekomen een grote stenen koffiepot, met een gekleurde voorstelling van een jager met wijtas en een hond, een blauwe theemuts met witte bloemen, een kopje met een gezicht op de dom van Aken, een witte suikerpot met klontjes en een zilveren tang en een melkkannetje waar helemaal niets van te zeggen valt. Ko dronk de hele koffiepot leeg, 6 van die kleine kopjes. Er was daar in Limburg nog genoeg. Bekeek de platen aan de wand, nam de familieportretten in zijn hand, heren en juffrouwen op hun zondags, met pakjes van Krijnborg en Brenningmeijer. Zette ze weer neer, tikte tegen de stolp, probeerde of het ziekelijke plantje rechtop wou staan. Verwisselde de kinkhoorntjes, deed wat een heer in zo'n kamertje doen kan, die nog wat rusten wil voor hij verder fietst, en ging toen in de gelagkamer aan de andere kant van de gang. Daar lag zand op de houten vloer, daar stonden het biljart en de kwispedoren, daar hingen het telraampje met gekleurde balletjes en het draaibord, daar stond op een tafeltje de muziekmachine, 2,5 cent in de gleuf, daar waren aan de muur Paus Leo VIII en zijne koninklijke hoogheid de prins der Nederlanden in het zwart. De plaat met de Singer-naaimachine en die van de Duitse fabriek van naaien dorsmachines met een papiertje erop geplakt waar de naam van de agent op stond. Daar was ook de reclameplaat van de kunstmeststoffenfabrikant, ook uit Duitsland, met die onmogelijke suikerbiet erop. Er was alles wat je in zulke gelagkamers ziet, van Terschelling tot Vaals. Alleen Leo VIII zie je zo overal niet. Er was in een hoek een klein kwartcirkelvormig leeg toonbankje met een klep, en als je die opsloeg kon een mager mens zich erdoor wringen, en er waren 2 plankjes met karafjes met drank en gele en rode en donkere flessen en wat glazen, dat was alles. En daar was het tafeltje met de Limburger Koerier aan het lokale advertentieblaadje en het lokale advertentieblaadje. En daar lag op het biljart, vermoedelijk vergeten door iemand uit de mijnstreek, het Limburger Tageblad, hoofdredactie te Hasselt. God beter het, niet eens de Maasbode. En daar was niemand. Amsterdam leek wel ver af. Ver af was ook het oord met veel te veel hotels en pensions en veel te veel ingangen met halve cirkels van ijzer en te veel aan de bomen gespijkerde bordjes. Zij zou het toch wel vreemd vinden dat hij zo plotseling uit de omgeving verdwenen was. En maar buiten tegen het huis stond zijn fiets en wachtte. Hij zag het stuur. Hij had hun adres in Amsterdam. Heel zorgvuldig scheurde hij het blaadje uit zijn notitieboekje. Er was niets om de snippers in te doen dan al die kwispedoren, dat vond hij niet aardig. Eigenlijk was zijn lief kind met een fris, zacht gezichtje. Toen stopte hij de snippers maar in zijn zak en vergat ze tot hij ze die avond weer voelde op de oude brug over de Roer in Roermond. En dat schreef onze Groenlo of Neskio in maart 1919.